heb je soms geen zin, dat spin. Welkom op Manhattan Island. Maar die hadden toen nog geen namen, niets had nog een naam, zelfs God niet. Hij twijfelde nog tussen dog, dog of God. De Italiaan Giovanni de Verrazzano was de eerste blanke op te zien, maar vertrok reeds de volgende dag. Adriaan Blok was met zijn bemanning de eerste Europeaan die in 1613 op het Manhattan Island verbleef. Hun bootje, de Tigre, was tot de waterlijn afgebrand. Bij de vallende zon, achter de houtwal, nacht bedachtzaam gloeiend, van de bomentop, als een eenzaam geruit, de merel begint te zingen. Een lied van avondschimmering, gecomponeerd tussen licht en donker, waar slapbol en aal ineens tweeling van de nacht worden. Het duister, slepend en langzaam, als de eb van een stormeloze zee, leeg vastberadend de hemel van zonnes gezicht en alle vogels. Manhattan Island werd in 1626 officieel voor 60 gulden van de Indianen gekocht. Op 8 september 1664 gaat de oranje-wit-blauwe vlag naar beneden en de Engelse standaard omhoog. Het fort heet van nu van Fort James, ter ere van de hertog. En de stad heet nu New York. In circles to a vertex, counterclockwise, as dark clouds gather where scarecrows hang their sullen, weary heads. Little Itsy Bitsy runs around and around Mr. Johnson's tractor will no longer start. Little Itsy Bitsy runs in circles, out in the corn, under the laughter of the mockingbirds. White Widow's well draws no water more. Little Itsy Bitsy runs in circles, out in the backfield. Zoals Leonard Cohen zingt, first we take Manhattan, then we take Berlin. Maar dat van Berlijn is nooit gaan gekomen. En toen ging het over de St. Mark's Church in de Bowery. Toen zei ik, ja, er woont een vriend tegenover, en dat is Valerie Astiano. De vriendkoop heeft de eigen handen over de grassteen van Peter Stuyvesant geurineerd. Eigen handen. Waar de volgende ochtend koningin Beatrix een krans oplegde. Zo. En ook even die schatsteen streelde. Het is eigenlijk een poëzieavond. Ja, er is ook heel veel muziek, dus het is een afwisselend avond, begrijp ik al. We gaan nu verder met al jouw spaan. Je kunt zo mooi schrijven over niets, zegt hij. En niets is het als ik daar weer lig. De zon op mijn melkwitte benen, zijn bruine handen als toevallig om mijn schouders en later ver daar beneden. Niets is het als ik daar de zon proef, huid op huid, en de boot het ritme volgt van onze lijven. Een briesje over het water dat verdwijnt in een open raam, een eiland in de stad, dat ik zal huilen bijna en dat hij dat zal zien en mijn tranen zal wegvegen en zal zeggen, maar lievertje, en dan iets dat het niets is, dat schrijven van mij. Iets drijft weg en komt pas weer zich tegen bij het volgende woord. Doeg, hè? En dan de trap weer af om de bloemenspeldjes uit het vooronder te halen, die daar met mijn asblonde haren nog op het laken kleven. En dan met natte vingers het haar omhoog houden en mijn jurk recht en blote voeten terug in de indianenlaarsjes waarvan de franjes tegen mijn kuit tikken. En dan weer thuiskomen en schrijven over dat alles dat zich met één beweging weer in mij voegt. In dat hunkerend lijf en hunkerend hart dat bijkans leeg zich opnieuw vult. Alsof het zo is afgesproken, heeft hij de sleutel van haar voordeur al in handen. Gaat zij het huis binnen waar hij nog woont? Bladert hij op zijn gemak in boeken die zij heeft gelezen? Bekijkt zij de foto's waarop haar gezicht ontbreekt? Snuift hij de geur op van haar bed? Draait zij de platen waar hij vroeger vaak naar luisterde? Herinnert hij zich weer? Legt zij wat ze gevonden heeft zorgvuldig op dezelfde plek terug? Rijden zij zoals afgesproken en zonder schaamte elkaar voorbij? Als een koorddanser. Soms wilde ik wel de woorden weglaten en ook het gemis daaruit.
mijn eigen hand over mijn eigen hoofd en langzaam de lok haar uit mijn ogen of over mijn slaap. En dan langs warme wangen, een koele hand, maar niet de zijne. Waar heeft hij zich verstopt? Dan onder mijn bed op de stoffige vloer of tussen de ruisende rokken in mijn kast? Of welke andere stad dan de mijne bezocht hij? En waarom was ik niet mee? Ik laat bewust de gaten vallen waartussen woorden verdwijnen. En ikzelf bijna ook. Het touw hangt los, het scharlaken koord is verdwenen en wordt teruggevonden om zijn hals. Dat ik van hem houd is bijna een zonde voor het leven. Nog even en de hand valt terug op het laken en strijkt haar glad. Het hoofd ligt overvol daarbij. Ik reis altijd alleen. Ik heb één gedicht bij me, het is het laatste gedicht wat ik geschreven heb. Het is vorige week afgekomen. Tenminste, ik denk dat het af is. Het heeft nog geen titel, misschien moet het zo wel blijven. Ach, Cinderella, het is gedichtenavond. Dus laat ik een beetje in gedichtvorm al beginnen. En dan ga ik iets voorlezen, actueel uit mijn dagboek. En het gaat altijd meestal wat iedereen begrijpt, de liefde. Wie zou de liefde in zijn leven niet willen meemaken? Verschillende liefde, liefde voor. Ik heb uit het leven geleerd, zei Cinderella. Ik heb een beetje geleerd niet zo meer ziekelijk verliefd te worden. Dus dat iedereen mag in zijn waarde blijven. Ik wil er niet meer zo onder lijden. Mijn grote liefde ligt al in het graf. Een andere liefde is gekomen en nog een andere liefde. En nu heb ik een liefde in Egypte en ik probeer het op die manier te verwerken van ik verwacht niet meer te veel, zodat ik er niet ziek van word en er niet onder lijd. Maar intussen tijd hoop je altijd dat het geluk je overstroomt en dat elke dag je gelukkig zou voelen. Maar ik eis het niet meer van het leven. Het is zoals het is. En heb ik een grote liefde in Egypte meegemaakt en dan dacht ik dan toch ook aan dat Duitse liedje altijd, dat ik af en toe altijd wel voordraag, die liefde. Ik geef je een gedicht dat over jou gaat en over mij en over ons. Over de mooiste plekken waar we waren, weggingen en toch bleven. Over een leven lang, een oogwenk en een eeuwigheid. Over wat daarvan overblijft, verdwenen is, verloren en gevonden. Neem bijvoorbeeld het kraakpand aan de Weesperzijde, de kamer met het hoog plafond, de zwart gelakte houten vloer, de ijskoude keuken met het aanrecht vol afwas, het grote bad in de badkamer, het grote bed in de achterkamer, buiten de rivier die voorbij gaat. En kijk daar de gezamenlijke keuken van de Constantijn Huygensstraat, ons tentje aan de kust van Portugal te midden van blaffende honden, de honeymoon room op Bali met een palmboom in de badkamer. Ook ons kleine rijtjeshuis in een wijkje dicht bij zee doet mee. En jij was er altijd en ik was er altijd en wij waren er altijd. Onvoorstelbaar, toch gebeurt en blijft het gebeuren. Vanochtend in de duinen, roerloos, beetje mistig, kwettervogels. Verstild een duinmeer, zand, riet, gras. In de verte wazige rookpluimen van de hoogovens. Hing het voorjaar voelbaar in de lucht. Daar liep ik in mijn eentje en jij was er ook. Dat weet je toch? Ja. Heimwee, zegt hij, impliceert dat het vroegere of het andere beter was en dat je terug wilt. Zoals je elke ochtend bijna meteen weg wilt. Niet wilt teuten met een zachtgekookt eitje, 4 kopjes koffie, de radio en het laatste nieuws of mijn aanwijzingen voor een beter beleid. Rusteloos noemt hij me en ik kan niet uitleggen dat dat juist dat heimwee is. Dat alleen zijn terwijl je naast elkaar wakker ligt te worden en nog even wel de hand vindt naast het uitgestrekte lijf en misschien de andere leden, maar dan ze zachtjes laat vallen bovenop het omwoelde laken en niet meer erachteraan valt om het weer op te pakken. Die hand, die andere ik, die betere ik, we kunnen beter opstaan, zeg je dan. Ja, ja, en kopjes koffie maken. De liefde. Waarom zal ik nooit naar einde naar einde gehören? Wenn doch auch die Mond, die Sterne und die Sonne uns allen gehören. Warum allein die eine allein, als doch auch der Maan, der Ster und die Sonne von uns allemal ist. Und das gibt mir dann wieder Mut, um zu denken, na, ga je gang mit anderen Menschen. Jonger waren wij. Er was nog tijd genoeg om niet onmiddellijk betrapt te worden, of als je wel betrapt werd, om ons voor te stellen hoe dat zou zijn en door wie en onverwacht of misschien juist omdat je er te veel aan dacht.
en als je in de spiegel keek, of je voor alle zekerheid de schuldig spoor met handen in scherven uiteen zou breken. Wij waren jonger en de dagen onzichtbaarder dan nu. Al waren wij, als iemand ernaar had gevraagd, ook toen al oud genoeg. De lief zegt dat hij nog steeds aan het denkt, elke dag, en dat er niets veranderd is in zijn beleving van de liefde, tijd of afstand. Alle drie namelijk zijn ze precies even groot. En dat ik ze nu met lange halen tot mijn gewone lengte reken, is geheel en al mijn eigen verzinsel. Een beetje zoals met kabouterhanden brood strooien voor onderweg en alles zelf opeten. Gek mens, zegt hij nog. Of nee, eigenlijk gebruikt hij een andere omschrijving. Ik heb idiote kuren. Vroeger zei iemand nog wel dat ik lief maar gek was. Wijf was ik ook wel, maar dit, topvrouw, in combinatie met dromen van mijn borsten, buik en nog iets meer, is een ongehoorde classificatie. Het is iets als het overschilderen van mijn bibberende woorden die zwart langs de trapleuning gleden. Vreemdeling, vermoedelijk en dan vergeefs. En beneden aangekomen wateren wil en waanzin. Om dan bij de achterdeur te eindigen met bloed, bloot en beduimeld. Al kan het zijn dat zijn favoriet schrijver ook dat verzon. Er gaat geen dag voorbij, antwoordt zij, dat ik me niet voeg tegen je halslijn. Hongerend, hijgend, dan de benen opgetrokken en de handen gestrekt. Likkend aan je lippen, lome en loze gebaren en altijd herhalende woorden. Derde gedicht. Het tastbare blijft nog. De kamer bewaart er de afdrukken van, waar je ligt, waar je opstaat. Het mes dat het brood voor je snijdt, het herinnert zich je handen, de gretigheid waarmee je de dingen opneemt. Het glas met de thee, het herkent van je mond de ronding, het aandachtig proeven. En al je gebaren, je stem beweegt de ruimte, je stilte laat zich aanraken, het dunne sjaaltje dat, nu je weggaat, je ergens laat hangen. Laten we zacht zijn voor elkaar, mijn kind. Want door de mateloze verlatenheden, over onze onbezworven leven, over de sterren waaien in de oude wind. Laten we zacht zijn, en maar niet. Het trotse hoge woord van liefde spreken, zijn harten moesten daarvoor breken, onder de sterren in even oud verdriet. We zijn maar als de bladeren in de wind, het is langs de zon van alle wouden, en alles is onzeker en hoe zouden weten wat de wind heeft. Alles is onzeker en hoe zal het weten wat de wind weet, kind. En laten wij, omdat wij eenzaam zijn, onze hoofden bij elkander neigen. En samen in het oude waaien zwijgen, in de laatste bron gemeenzaam zijn. Veel liefde ging verloren in de wind, en wat de wind weet zullen wij nooit weten. En daarom voor wij elkaar weer vergeten. Uit het dagboek dus van Cinderella di Atlanta. Op 7 maart 2012. Op een woensdag late afternoon. Met de ditjes en de datjes. Uit La Vie, Cybelle en Julie. N'est-ce pas, mon ami de ma vie, zei Cinderella. Tegen Sidonia uit Vlaanderen en hun die het horen hier aanwezig. En grand familie de la poëzie in het Pintohuis en bibliotheek van deze buurt, wat moet blijven bestaan. Zo'n prachtig huis mag nooit verloren gaan voor de algemeenheid. En zo zat vandaag Cinderella, nu dat de winter zo wat voorbij is, op Schiphol te mijmeren vandaag
van en over een ver land in de zon, zoals Egypte, Gran Canaria, Marokko of wat dan ook, als het maar warm en zonnig is. Want de winter is nu wel welletjes geweest. En fini voor Cinderella. En nu alle ziekenhuisbehandelingen weer voorbij zijn, ben ik nu toe aan vakantie en aan de zon en niet aan de regen. En dat het grauw in grauw eindelijk ook weer eens blauw wordt, dat zou ik me wensen. Ach, wie, si, zei Cinderella verder in het dagboek. Het weer of het klimaat is ook een beetje in de war geraakt. Net zoals veel mensen in de war zijn. En de krokussen kregen al een lentegevoel, lang voor de lente nog moest beginnen. En zijn wij mensen daar eigenlijk niet een beetje schuld aan, aan al die vervuiling? Deze gehele vervuiling van de aarde. Weg met het fijnstof in de binnenstad en de vuile auto's die nog maar steeds blijven rondrijden. Leven de zon met de zonnepanelen en de groene daken. En leven de wind die de windmolens doet draaien. Ik weet en ik ken al iemand met een groen dak die er een geit op laat grazen. En is dat beter dan die schandalige, schandelijke en schadelijke zendermasten op het dak van privéwoningen? Ach ja, zo'n last-minute-reis, dacht Cinderella weer verder op Schiphol, zou mij wel goed doen, nu ik voorlopig af ben van het ziekenhuisbezoek elke dag. Even weg, dacht Cinderella zo, uit dit land van zoveel regen en de trieste donkere dagen. Opeens liet mijn vriend uit Egypte zich van weer van zich horen bij een sms op de mobiele telefoon en ik was zo blij en gelukkig. Na zo'n lange stilte van zeker 2 maanden, dat ik dacht het is uit tussen ons. En was dat een heugelijk feit. Ach, dan maar een vlucht boeken weer naar Hurghada, waar ik nu al 3 keer ben geweest in Egypte. En samen met hem together. Niemand kan me afnemen die mooie gelukkige uren met hem. Dat is geweest en dat heb ik steeds in mij. And happy to be with him. En in een al-inclusief hotel kan ik hem binnenbrengen aan de Rode Zee. Oh, wat heerlijk moet dat zijn en zal dat zijn. Ik vertrek nog liever vandaag dan morgen, dacht Cinderella zo, bij zichzelf. En ik heb het de vriend laten weten dat ik klaarsta om te vertrekken. Maar oh jee, Chiminee, zoals het leven is, opeens laat de vriend niks meer van zich horen deze dagen. En moet ik iets verkeerd gedaan hebben? Maar ik weet niet wat. Enfin, ik heb de tijd, alle tijd. En wacht en wacht. En wil pas op 15 maart vertrekken naar de zon. Als hij niets laat weten als antwoord, dan mag het van mij ook Marokko worden. En zijn wat het is, als de zon maar schijnt. En als ik er ook nog maar eens niet ben geweest. En wil ik altijd iets meemaken in die verre landen. En weer is het vandaag slecht weer, dacht Cinderella zo en ze keek naar buiten. En ik zie op Schiphol de vliegtuig vertrekken. En ik weet, boven de wolken is er toch altijd die zon en goed weer. En dus vertrek ik niet vandaag, maar zijn het de anderen die vertrekken vandaag. Die het geluk van vakantie of iets anders hebben. En die kunnen vertrekken. En toch ben ik niet echt jaloers, want ik zal ook wel weer vertrekken. Even dus maar een uitstapje gedaan, zo voor de lol en voor mezelf. De halve dag op Schiphol rondlopen is beter dan in de regen. En op een panorama-uitzicht daar. En door het grijs kijken. En een pannenkoek bestellen met appelen en ananas van 10 euro met koffie. Wat kan het mij schelen? En dat zou mijn goede andere kennisgierige vriend nooit over zich hebben laten gaan om te betalen. Die schrikt al van als die een wc-dame ziet zitten bij het wc voor 50 cent. Of een garderobejuffrouw moet betalen die een euro durft te vragen. En dan is hij kwaad en vlucht hij weg en doet nog liever in zijn broek dan te betalen. Ja, nou ja, zo'n gierig mens en zo'n gierig exemplaar ben ik liever eigenlijk kwijt dan rijk. Maar ja, hij laat mij niet los en ik heb medelijden met hem op een of andere manier, want zijn verleden is ook niet alles geweest. En ik zie zelf hoe ruim ik zelf met geld omga en zou wat spaarzamer moeten zijn. Maar ik kan het niet. Het
is niet mijn natuur en ik ben bang voor de dag dat ik het wel misschien eens moet zijn. Spaarzaam. Hij kan zelf van een uitkering sparen, zegt hij. Maar ja, zo wil ik niet leven en zijn en ook niet worden. Laat het nog lang duren voor ik in zo'n periode kom. Daarom heeft hij dan ook maar zijn kat alleen als heel echte goede trouwe vriend. En lopen de mensen van hem weg een beetje. En heeft hij meer als een kluizenaarsbestaan. En een sociaal open en ruim mens is die daardoor niet. Ik hoop maar dat hij met zichzelf wat gelukkig is. En ik gun hem meer dan een glas kraanwater, wat jij zichzelf dan vaak maar alleen maar gunt. Nou ja, hij doet aan, wel aan happy hour. En hij, bij hem thuis zelf. En is die dan toch wel aan de drank geraakt en aan de sigaar. Maar voor de rest mag niks geld kosten. Ach ja, we moeten maar zijn, denk ik dan weer, zoals men wil zijn. En ze doen maar zoals ze zelf willen zijn. Ieder zijn eigen leven. En hij doet maar wat hij doet. En in ieder geval zoals die wil. En let niet op mij, denk ik dan, want ik ben anders. Mijn onderbuurman is ook een grote alcoholist. Hij wil niet meer dan drinken en drinken en drinken en drinken. Alleen nog maar slapen, drinken en een beetje koud eten. Wat moet ik eraan doen? Het is zijn leven. Zonder echte grote honger. Hij eet niet eens meer warm. Af en toe kijk ik naar hem om en doe boodschappen voor hem. Dan moet ik alleen maar drank halen. En voor de rest keert hij weg. Bladeren in het stof van de takken. Papegaaien kleuren grijze komen me zoeken en bidden me water. Met hun laatste speeksel vang ik een vlieg. De dikke oorlog braakt zijn eten uit, veegt zijn handen aan mijn honden. In een duister korenveld laten klaprozen hun giftige lippen lispelen. Toen ik jong was, wist ik wel beter. Ik ken het gat waar hij ingaat. In geen geval omkijken, blijven zingen, hou je op gepaste onzin. Mijn moeder heet... Ach, laat maar. Ze paart en schreeuwt, ze scheldt, ik red haar. Alles wat van de natuur moet. Gooi een steentje in mijn poel. Ze zijn over de rivierbedding weggelopen. Het karkas van de witte dolfijn schittert in hun ogen. Een boom groeit achter mijn rug om. Ik laat me drogen. Mijn oogleden worden opgelapt. De zon schijnt naar binnen. Bernard de Bosgek komt voor me dansen. Ik wist het wel. Mijn haar wordt afgeknipt, nog krimp ik. De grond sist naar me, nog zwijg ik. We aaien en eten als ik daaraan denk. Hij slaapt nu. Zijn staart sluit de cirkel. Ik laat de hemel barsten. Ventus tu, ventus odi, ventus l'amore fedigi, ventus tu, vere vendi, sanctus, sanctus, sanctus.
donker verliefd worden. En nou, dat is ook een gedicht geworden. En, maar hij hield ook van vrouwen, dus biseksueel. En dan noemde ik hem in het begin de sop. Ik zag hem staan, die mooie jongen. Nog een schuw op het eerste oog. Praatte vrij en onverdroten, zonder dat hij zich beloofd. Vrouw verloren aan de feministen. Tweede meisje aan het lesbisch front. Waar, oh God, waar ik niet in geloof, waar zal zijn geluk toch zitten? Scharrelt rond in lichte kitten, vindt de flikkers niet geslaagd. Waar zal zijn geluk toch zitten? Waarom? Dan gok je niet gewacht. Leo van der Zalm, ja, een magician. En die is doodgegaan. En het motto bij dit gedicht is... O mens van nobele komaf, wat men dood noemt, is nu aangebroken. Dat zijn de eerste regels van het Tibetaanse dodenboek. O mens van nobele komaf, wat men dood noemt, is nu aangebroken. Nou, vind ik een heel luchtig. En dit is dus voor Leo van der Zalm. Voel je het opstijgen, dikzak, langs je ruggengraat? Voel je het licht worden, hoger en hoger ga je, als een slang naar de vakersfluit? Nu ga je dood. Los de tros van vlees, los je het leven uit. Buiten Westen, in een parallelle wereld, kom je bij bewustzijn, zonder dat zware zieke lichaam. Vrouw Holle komt je tegemoet. Welkom thuis, kind. Oh, wat kijk je ernstig. Ik heb je nog zo op het hart gedrukt voor je geboren werd. Het leven moet zo prachtig mogelijk zijn. Lang of kort, doet niet ter zake. Wie bang is voor de dood, vergist zich deerlijk. Het leven is moeizaam, maar bij mij is het heerlijk. Het gaat ook over de dood. De mannen van het uitvaartwezen schroeven het deksel op de kist. Zo kwam het einde ook voor deze principeloze moralist. Zo kwam het einde ook voor deze principeloze moralist. Ik heb wat dichtbundels geschreven, ik heb een man of wat bemind. Het is mij alles om het even, in dorre blaren ruist de wind. In dorre blaren ruist de wind. Ik hoef mij niets meer af te vragen, langzaam vervaagt het onderscheid tussen de nachten en de dagen. Ik ben ontzonken aan de tijd, ik ben ontzonken aan de tijd. Enkele gedichten over de dood, want wie bang is voor de dood vergist zich deerlijk. Leven is moeizaam, maar dood zijn is heerlijk. Dit heb ik geschreven voor Guus Gils, een Belgische dichter. En één keer per jaar stuurde ik hem een LSD-portie. We konden er aankomen in Amsterdam. En deze eenzame Belg, één keer per jaar ritueel, nam hij die trip in. En ja, nou ja, ongelofelijke figuur. Guus Gils, in België heel beroemd. Voor de geboorte... En na de dood ging je. En je zag wat een mens niet zien mag van priesters en geleerden. Die de poorten van het paradijs bewaken. En kruisigen of gek verklaren. Degenen die door angst muren en wetten braken. De eters van door valse God verboden vruchten. De dromers van lucide dromen. Jij keek door het sleutelgat en zag een andere wereld. Ontdekte achter muur en hek. Een paradijs dat klaar ligt voor de wijze gek, die tegen het bevel van Bijbel en geleerden op eigen wijze zich naar binnen keert en ziet dat daar de sleutel ligt en uit een heilig soort nieuwsgierigheid een poortje opent naar de eeuwigheid. Langs de weg verdrinkt een lege waan met groot gebaar, roert de adelaar gelaten in een panteer. Midden op het kanaal houdt een veerdienst halt, door plotselinge twijfel verlamd. Het liefdespaar aan de overkant wil naar de overkant.
De zon komt neer, de aarde draait haar rug in de zon. In de schaduw van Veermans oorschelp krult een plukje haar in de richting oneindigheid. Laat zijn ogen rusten op een breuk in de boomrij. Het angstige clubje vrouwen beroepen zich op de boeken die ze lazen. Op het geduld dat ze opbrachten om die boeken beter te begrijpen dan de schrijvers. Golfbeweging. Pluimen buigen als het riet. De nacht wordt zo kort dat het meer op het sluiten van een ooglid lijkt. Zo slaan ze het ontbijt over. Oorlogskinderen in gebreide badpakken springen de vervuilde zeetrog in. Op het gezang van walvissen na sterft al het geluid uit. Met geruisloze armslagen zwemmen ze richting liefdespaar. Het verzet, 206 Amstel. Sibyl's family hid Rita Dalvino and other artists, and they lived. I was worth 750 gulden then, 37.30 euros in today's market. Zeg me! Heb ik te weinig vrienden? Echte vrienden? Zeg me! Of heb ik er te veel? Dat kan niet, dat kan echt niet. Zeg me, hoe kan het zijn dat ik met zoveel vrienden het nog altijd niet gewonnen heb? Dat kan niet, dat kan echt niet. Dankjewel. This is called MMX. Even migratory birds seek shelter. But where? One night, in the arms of the night, I found myself in a new terrain. Birds were singing, but I could not hear them. The heavens were veiling me. The heavens who were to receive me instead descended upon me. I knew the sheltered land was near. I called in faint voice. Did you hear me? That night of beginnings, that night of climax, that night of reversal, universal, the call, high in the mountains, a single sleeping angel, a lake of dew, somewhere in the distance, your name, your name. Mogen jullie kiezen? Overval of vluchtstrook? Het is zo gemakkelijk iemand gelukkig te maken. Verlies, vriend, verlies. Zie de glimlach van de winnares. Zij wint omdat jij verliest. Zo wordt verliezen toch heerlijk. Denk na, je wilt toch niet sterker zijn dan degene van wie je houdt? Liefde is de kunst van het verliezen. Liefde is de kunst van het bemind worden. De soldaat maakt een tekening voor zijn moeder op de tafelkleed. Mijn jas heeft dezelfde kleur als de geluidswand. Hij ziet een plek boven het bos gemarkeerd door een troep kraaien. Ze hebben niet op ons gewacht. Goorkeel en schroomhoop dampend in hun gebroken vlies. IJzeren konijnen zoeken naar klaver. Ze vinden roestrode zuring, ze vinden het koud. Woorden kruipen door het gras, willen zich warm wrijven tegen elkaar en in elkaar sporen spugen. Piepjonge populieren worden met ziekenhuisgroene buizen ondersteund. De wetenschapper, in zijn glazen bol ziet de wetenschapper willekeur, grabbelt in wolkjes koolstof voor 10 cent. Boven het gebroken brood vliegt een bloedrode heidelibel. In de sluierbewolking loop ik met de springsoldaat naar zijn laatste avondmaal. Sloten maken sneeën in het land. Met de loper in zijn nek en zijn herinneringen in een condoom. Het androgynie, heet dat. De vrouw in mij roert zich weer. Nu wil ik er zien. Maar in de spiegel ben ik het toch zelf. Tenzij ik mijn blik op oneindig zet, dan zie ik mijn gezicht veranderen. In haar, die ook in mij zit. En die ik kussen wil. Dit wonder, dit taboe. Is dat de vrouw die ik zoek in de buitenwereld? Ze buigt zich fluisterend naar mij. O wederhelft, o man, in jou zie ik mijzelf weerspiegeld. Begrijp je, man, voor beide seksen, in onszelf, amour fou, androgyn.
Mijn lippen beroeren haar zachte snor en zij zuigt zacht mijn tepeltje. Cinderella, zegt Cinderella, weet je ook nog iets leuks te vertellen? Dacht ik zo bij mezelf. Ja, dat is het waar, dat is het toch waar. Het is toch gezellig, het is toch gezellig en goed dat de lente weer gaat beginnen en eraan komt. En de mensen wat vrolijker en gelukkiger zijn. En we weer uitzicht hebben op de zomer. Wie zou ik zijn dat ik niet het beste toewens? De mens op aarde. Het geluk voor iedereen op deze wereld. Dat is het ware leven toch. En dan is er opeens de hemel weer hemelblauw en koorbloemenblauw. En vol van zonneschijn. En van misschien zelf een ander in de zonneschijn. Of is de zonneschijn voor een ander? In geheel zijn leven. In zijn geheel zijn leven. Zij ook Cinderella in haar dagboek van vandaag. Ik ben er allemaal wel eens. Je bent winkels voor babyspullen. En voor Anja Waalwijk, ik draag het gewoon op. Drop all the stuff you carry. Put it on the street. Take a look around you. And tell me, ain't that neat? All those fancy shops here. With all the goods in store. Right up on all the display. And next door even more. Welcome, honey, on Baby Avenue. There's always kiddies coming. Might be for me, might be with you. Ain't that cute, Baby Avenue? All the shop parents can wish for in one straight queue. Let's do it here. Let's make it for the sake of all our love. Let's shine some light and instantly the fire of your love. Let's spend a while of fortune for any sign. Let's join the human forces and their production line. Paul Schaap. Ja. En hij organiseert dus nu het voormalige dierenasiel aan de Polderweg. Dat heet nu de Valreep. En daar is hij een van de stichters, organisator. Hey dude, ik ben een woord van 23 letters. Nee, opzingen die handel. Ik zeg straatgeloofwaardigheid. Cool, ik weet er ook één. Spel het uit, man, spel het uit. Zeg straattegeltjeswijsheid. Straattegeltjeswijsheid, doop. Vette doop, doe maar eentje. Oké. Onder de straatstenen het strand. Onder het plaveisel het moeras. Onder de zoden louter. Onder de grond, de ondergrond. En onder de ondergrond de zoden. En onder de zoden louter onnozelheid. Hoe laag je wel niet gaan kunt. Denk je vanzelf wel. Dieper dan je ooit kunt zakken. Komt en hier onder het vliegtuig en onder het vliegtuig daar is het New York Airport en onder New York Airport de straat en onder de straat de ondergrondse en onder de metro een meer, ja een meer. Het is vrij donker, aan de oever staan naakte mensen serieus bijeen en onder hun handen word jij onder de ondergrond gedood dat ze je goed mogen gaan. Dat het een wonder is om te vertellen. Provo! 75! Stem Provo! Lijst 75! Tot u schreeuwt Jasper de Grootveld. Er is van alles dat ons bindt.
gelijk ons gelijken, één in den jeugd. Wij waren niet lelijk, wij waren schreeuwlelijk. Als een Griek zo klassiek, druïde van piepschuim, langs gans de nieuwe vaart. Leven er oeverloos. In de bovenkamers als dolle trollen op de hoogvlakte, waar winden waaien naar het noorden licht. Dat licht welke zelfmoordenaars tot elkaar bracht. De verdoemde zielen, de troosteloze zwervers, de eenzaamste ster in het firmament. Als een beslagen spiegel waarin stilte als steeds een bescherming bood, die warmer dan de zomerzon. Haar wangen rood deed blozen als een jonge man. Wanneer ik morgen doodga, vertel dan aan de bomen hoeveel ik van je hield. Vertel het aan de wind die in de bomen klimt of uit de takken valt, hoeveel ik van je hield. Vertel het aan een kind dat jong genoeg is om het te begrijpen. Vertel het aan een dier misschien, alleen door aan te kijken. Vertel het aan de huizen van steen. Vertel het aan de stad, hoe lief ik je had. Maar zeg het aan geen mens, ze zouden je niet geloven. Ze zouden niet willen geloven dat alleen maar een man, alleen maar een vrouw, dat een mens zo lief had als ik jou. Dat een mens zo lief had als ik jou. Last night I had the greatest dream I ever had before. I dreamed that all the world agreed to put an end to war. I dreamed I saw a mighty room all filled with women and men, and all the papers they were signing said they'd never fight again. And when the papers were all signed and a million copies made, yes, we all joined hands and bowed our heads, and grateful prayers were prayed. Pinto blijft, nog dit jaar, zoveel beklijft. Alle kleine beetjes helpen. Gaat het niet verder, dan moeten wij allen het emotionele bloeden stelpen. Moeten wij nu al uitkijken naar nieuwe panden? De denkbeeldige welpen. De tijd, die zal het uitwijzen. De tijd. Provo, niet alleen.
Gelukkig zijn er de profetes. Voor onder het zingen in de kerk. Voor een afwas onder spanning. Bij voorkeur ook die hun onder de douche. Geen sterke schreeuwend van de daken. Onder de taart, dat zijn een bodem. Een echte situatie. Bodemlozer dan het paradijs. En drank en marihuana. De parels, slimster, echt van een pretsigaret. Stofsloof, de zakende sleur, sleurt. Het klootjesvolk, dat nooit! Onder de rook van Amsterdam. Nog liever Klaas. Onder de rook van het lievertje. Ik kan steeds niet komen. De rook van het lievertje. Kijken over wie. Zo om je hoofd. Ik ga je zeggen, straattegeltjes wijzen. Het wonder van onder de grond. Uit grochten, uit kerken. Dat is dus geen diepe en diep. Uit de grond. Dat is dus even theorie. Onder de rook van het lievertje schreeuw ik. Papa! Schreeuw ik. Ik zeg het je man. Onder de rook van het lievertje. Lachen schreeuwen, zoon. Ga maar slapen, lieve jongen. Eerlijk. Er is van alles aan de hand. Heerlijk. Onder het volk. Heerlijk, meneer. Zo onder het volk. Voor onder het volk. Voor onder het volk. Lachen van schiet. In de lach. Alles zeer provo. We zijn reuzen. Bevrijd niet de vrijheid. Bevrijd de planeet. Heb gezegd, daar kom ik. Bevrijd jezelf. Wacht op hem. Bewaar ons van alles vrij. Een consumptie verplicht. Het staat in de sterren. Pow wow. To the people. One life, one hope. One nation. Vergeet je. Vergeet je niet bent. Voor de saaie vergeet. Ik weet wat je wil. Dit schip is van ruimte. De ruimte voorbij. Wie ik nou toch weer ontmoet heb. Captain Robbie is zijn naam. Vanavond gaan wij dansen. We zijn alle duidelijk zijn de pretty things. Volgende kind is zwart. Zij is een heuse profet. Een kind van de straat. Straattegeltjeswijsheid. Zij is straattegeltjeswijsheid. Straattegeltjeswijsheid. Bestraattegeltjeswijsheid. Zelf zijn. Beleef het zelf. Dankjewel. Dag lieve mensen, goedenavond allemaal. Ik ben blij dat ik in ieder van jullie ben, want de sfeer is hier echt uitstekend. En het verwarmde hart. Ik heb één klein versje. Wat stilte? Ik heb een stapel meegenomen. Een donderslied is toch een lief ding. But it's midweek. After 3 o'clock. Our lovely moment. The silence stop. The wind start to blow. To a sound that is going as a sign around. Beards are coming from the left side of the wood, of old roofs. There's in the middle a special beard. He is so beautiful. That moment everything looked different. Flying and dancing on a dancing way. He is a paradise beard, they say. The cat in the garden looks surprised. He is so quick, and on the same moment, until he don't to try to hide himself from their eyes. He will soon it will be very dark. On 5 o'clock you will see him again. On the dark blue sky is dancing on its own way. Then it disappears back to an open window somewhere in the root of the old roof. Dank u wel. Mensen gevraagd om de vrede te leren. Waar geweld door even model heeft gestaan. Waarop alles wat leven heeft, verder kan gaan. Mensen gevraagd om de noodklok te luiden en om tegen de waanzin de straat op te gaan. Mensen gevraagd om de tekens te duiden die alleen nog moeten wild zijn, is te verstaan. Mensen omwijzen met handen.
Holding flaming wheels in its talons, its bird pupils tinted black at Schiphol, Delft Blue never cared about you. Delft Blue's ceramic disc moon is more cold, less charming, more stupid than police uniform blue or than Brew's eye blue, and more sorrowful than the sea by my forlorn house of the sorrowful. Koeien staan er op één been. Computerdochters glijden naar ik mee. Pasgeboren baby's verrassen met een grap. Keukenkastjes staan er midden. Zit soms een vis te lezen. Kom eens eten enkel mofferpap. Bovenin wonen alleen maar Portugezen. Verder rovers, krommen en ook nog een lap. Oh,
Al zingen, dames en heren. In de hemel. Hakken. In de hemel. Amsterdam, city of illusions, province, you are not impeccable. Your citizens all look healthy and secure, not a spot on the streets, not a bum, no bone spillage, no resticle of death, having walked here, smoked here, rubbed his hands, combed his hairs here, no cigarettes. Whores stay behind the glass, tigers behind plexibars and zoos. But the town of my heart is where the tigers walk free. No one gets in their way. They smoke, they laugh, they sell. They chatter on terraces. The smarter and more serious tigers stand on rooftops, painting icons, songs, and frescoes. City where no cab driver has his hands bandaged up when his thumb got torn, where the old are hidden in the cargo hold, in great plastic shoeboxes under the earth, when age makes their faces fall, with every tear of widower lung cancer, every fear kept in a clean glass. City where no newspaper reader can scream, talking to himself about archaic politics in the street. Such men are kept in a special tube where children will not be frightened upon hearing what the wheels of industry did to a man with a strong mind and a weak soul, or vice versa. City where the swans in the red-lit lagoon don't reveal they are really geese that will bite your hand just there for decoration. Where the pink neon elephant of the strip bar where old Latinas dance on a bad day, his pink trunk and ears shrink. He's a pink pig with a snout and an elastic nose job, a demon of swinery and not the god Ganesha. Ik was alleen, niemand aan mijn zij. Ik was alleen, het hele graf was voor mij. Geen lekker dier, geen mooie meid in mijn hoofd, helemaal niemand. Het vuur was gedoofd. De hele tijd lag er een steen bovenop mijn veel te lang. Kropen er wormen langs zij. Er was niemand om mee te vrijen, geen kameraadje voor de nacht. Zo kon het niet gedijen, de grond was niet zo zacht. Ik wist niet waar ik heen moest, ik wist niet waar ik was. Ik liep niet in het straat. Ik zat niet op het gras. Ik had geen mens in mijn gedachten, geen toekomst in mijn hand, geen enkele vrouw in mijn gedachten. Ik lag aan de kant, er was niets aan de hand. Tuin, onder de zolen, ergens onder het puin.